College ontzettend blij is dat zowel Kees Smit, als ik het zo mag zeggen, en Bakker Deenten, twee echte Almeloze bedrijven, al langjarig in Almelo, dat die de eerste twee betonders adopteren en dat in combinatie met het AOC, in combinatie met gewoon jonge mensen. En hier zie je dat echt mooi onderwijs, bedrijfsleven en gemeente elkaar vinden op een rotonde. Hoe kun je het nog beeldender krijgen? Elke afslag is een goede afslag. Maar deze twee rotondes is net een klein stukje verlengde. Wat we eigenlijk graag willen is dat je in de buurt van deze groene school komt. Dat je al denkt van, hé, wat is hier aan de hand? Wat is het hier mooi groen? Wat is het hier, wat valt ons eigenlijk op? In ons droombeeld eigenlijk zou die Bonnenbroekse straat zo eigenlijk in groen alleen moeten zijn richting het centrum van Almelo, waar je lekker op je fiets door het groen kunt dwalen. En nou, als we nou elke keer die droom met een stapje voor stapje willen verwezenlijken, zeg maar, dan zijn die twee rotondes is daar al een prachtig mooie stap in. Wij studeren aan het AOC in Almelo en vorig jaar zijn een bepaalde groep van studenten zijn begonnen hier met het project hier. En eigenlijk de bedrijven hier die om me heen zitten, die willen eigenlijk meer uitstraling bij de rotondes hebben. En de bedrijven hebben eigenlijk de gemeente gevraagd of ze een rotonde kunnen adapteren. Dat nemen ze dan in onderhoud en zorgen ervoor dat het dan ook groen blijft en mooi is. Dit is geen afstudeeropdracht, wij studeren eigenlijk voor werkvoorbereiden. En dit is eigenlijk dat wij proberen het project op te starten. En eigenlijk aan te sturen zodat de leerlingen onder ons eigenlijk dit kunnen uitvoeren. En wij zorgen voor de leidinggevenden dat alles goed verloopt volgens de planning. En dat de financiën ook natuurlijk goed zijn. Het gaat dus eigenlijk over een hele geschiedenis aan tekstschrijverij en liedjes enzovoort. En dat we het toch over het verleden hebben. Devotie als een kermiscarousel. In elke etalage aangeprezen. Commercie slechts leeft hier gezond en wel. Toch kan zo'n bedevaart zeer heilzaam wezen. Van het geloof in wonderbaar herstel is men in elk geval voor goed genezen. Nou, ik ben Anouk van der Heijden. Bij mij thuis hebben we ook niet veel geld, maar wij redden ons. Maar er zijn ook gezinnen die zich niet redden. En daarom is het zo belangrijk dat het geld dat Almelo krijgt naar de kinderen gaat. De Minima-partij heeft met steun van andere mensen en organisaties op de markt gestaan en hun best gedaan om veel handtekeningen te verzamelen. Allemaal handtekeningen van mensen die ook vinden dat het geld naar de kinderen moet. In totaal zijn er 561 handtekeningen op de markt opgehaald en 212 online. Dat maakt samen 777 handtekeningen. Ik wil straks samen met Alex deze handtekening aan de wethouder geven. Ik hoop dat deze handtekeningen helpen om het geld goed uit te geven. Geef de kinderen bijvoorbeeld een winterjas. Ook zij willen het deze winter warm hebben. Of andere dingen die het leven van kinderen veel beter kan maken. Dank u wel. Ik ben Alex Korte, middenstadsondernemer in deze stad. Ik leef met mijn kinderen niet in armoede. Maar ik ken genoeg collega-ondernemers waar dit wel zo is. Armoede zie je niet aan de buitenkant. In aanvulling op Anouk wil ik benadrukken dat het echt belangrijk is dat het geld daar komt waar het hoort. Bij onze kinderen. In armoede. Bij onze toekomst.
Wij zijn blij dat de Raad afgelopen dinsdag het amendement heeft aangenomen voor 2017. Maar we willen de Raad verzoeken er echt op toe te zien dat we voor 1 januari 2018 weten wat we gaan doen met het geld van 2017. Tot slot, ook voor 2018 is het de bedoeling dat dit geld voor de kinderen besteed gaat worden. Hierbij een oproep namens 777 mensen die een handtekening hebben gezet. Besteed het geld aan de kinderen en neem bij de begroting ook het goede besluit. Stem voor het aangekondigde amendement. Dank u wel. Ondanks dat vorige week het amendement is aangenomen, is wel door de wethouder gezegd dat het heel kort dag is om alles nog te realiseren. Dus wij wilden toch echt ondersteunen dat het moet en dat er ook 777 handtekeningen zijn gezet. En daarbij draagt dit natuurlijk ook bij voor het besluit dat wij in 2018 moeten nemen, wat we op 2 november gaan doen. Waar we net eigenlijk ook al een stevig debat over hadden, al in het politiek beraad. Dat het maar de vraag is of het college bereid is om de volledige 515.000 euro daaraan te besteden. Dus nu krijgen ze dus een gat in de begroting. Nou, dat gat dat moet je natuurlijk ook relatief zien. Het is extra geld, geld wat wij extra gekregen hebben als Almelo om te besteden aan de kinderen. Dus het volledige bedrag moet daarheen. Daarbij was het zo dat op 14 februari door de Minima-partij voor de allereerste keer vragen al zijn gesteld over dit budget. Toen is toegezegd dat het volledige bedrag naar de kinderen ging en later is dat ingetrokken. Dus men wist vanaf 14 februari dat er gezocht moest worden naar dat geld. En om dat gat in de begroting te voorkomen. Dus ik wens daar het college heel veel succes mee. Concertkoor Sursum Corda en ECOK Oratoriumkoor voeren samen Stabat Mater van Antonin Dvorak uit. Tijd voor een gezamenlijke repetitie in de GKV aan de Bella Vista straat. We gaan straks en we bereiden ons voor op het fantastische werk Stabat Mater van Dvorak. En dat gaan wij eerst op 24 november in Almelo doen, in een grote kerk. Met het Orkest van het Oosten en fantastische solisten. En de 25 november doen we dat nog eens een keer over in het Muziekcentrum te Enschede. Wij zijn denk ik al ruim 3/4 jaar hiermee bezig. Het is een moeilijk werk en dat vergt veel voorbereidingstijd. We zijn een amateurkoor die het toch wel goed wil doen. Vandaar dat wij elke week 2 uur repeteren en daar ongeveer 3/4 jaar mee bezig zijn geweest. Hoe bevalt dit, gezamenlijk repeteren? Is altijd erg prettig. De koren kennen elkaar ondertussen goed. Het zijn koren die alle twee onder leiding staan van Erik Kotterink. En wij doen heel regelmatig, bijna wel jaarlijks, een gezamenlijk concert. Omdat voor een aantal oratoriumwerken je een wat grotere bezetting nodig hebt. En dat krijg je dan met deze twee koren. We hebben 4 solisten. Sopraan Judith Hofman. Alt Francisca Orendi. Tenor Mario Alborn. En de bas is dan Serge Novik. Alle 4 uit Duitsland. Maar dat heeft te maken met het feit dat ik dat 2 jaar geleden in Duitsland heb uitgevoerd. Met mijn afscheidsconcert destijds. En toen heb ik gedacht van deze 4 solisten wil ik per se terug hebben. En ze waren bereid om ook naar Nederland te komen. En daarbij niet te vergeten Henk Linker. Die speelt orgel. Henk Linker komt ook uit Almelo, hè? Henk Linker is een Almeloer, dus wat dat betreft. En mijn vader ook. Thank you.
domestic man is you. All I ever see is damage you. In 2010 werd het bronzen drieluik onthuld. Het werk van de Almeloze kunstenaar Jan Gierveld is jarenlang bij de ambulancedienst aan de Henri Dunantstraat te bewonderen geweest. Nu dus te zien aan de zijgevel van Stadskerk De Bleek.
Wij zijn Kaiway. Zoals we het cassettebandje hebben vervangen door online streaming, zo is glasvezel helemaal de techniek van nu. Elise, Christa en Els zijn onlangs overgestapt naar een alles-in-één glaspakket. Daarmee hebben zij definitief afscheid genomen van DSL. Sinds 3 weken ervaren zij de vele voordelen van glasvezel. Ja, ik heb 3 weken Kaiway en ik moet zeggen dat het heel goed bevalt. Ik zou het een ander zeker weten aanraden, ja. Ja, gewoon sowieso beter beeld. Alles gaat gewoon heel veel sneller. Het is ook goedkoper, zeker. Bent u ook overtuigd? Bestel dan snel uw alles-in-één glaspakket. Want dat betekent sneller internet, televisie in de hoogste kwaliteit en u bent voordeliger uit. Dus graag tot ziens bij Kaiway.